Ben ik nou de enige? Of hebben jullie er ook een beetje last van? Dat je gewoon de zenuwen krijgt eigenlijk. En dat je de rillingen krijgt van die Esther Ouwehand. Maar dat is er eentje zeg. Die Ouwehand in de kamer. Goeiedag zeg. Als die begint met een interruptie, dan ben je een half uur verder. En die begint dan aan een verhaal. Dan ben je al na een seconde of 15, ben je al de draad kwijt. Ja, dat is het. Maar ze is gewoon ook goed vervelend, is ze. Die ouwe hand, ja, dat is het. Ik denk dat zij heeft gedacht, toen die vervelende Tjeerd de Groot van D66 wegging. En hup, ik duik in dat gaatje. Ja, er is nog eventjes een vacature vrij om goed vervelend te zijn in de Tweede Kamer. Nou, dat doet zij hoor, met verven. Niet te geloven zeg. Ik ben een enorme dierenliefhebber, vrienden. Ja. He? Ik heb een hond, Pep en alles. Ik hou enorm van dieren. En dat is dan toch een enorme kwaliteit. Dat je dan een hele gezonde hekel hebt aan de Partij voor de Dieren. En dat lukt haar, die ouwe hand. Ja, om gewoon een hekel te hebben aan de Partij voor de Dieren. Want die zijn tegenwoordig zo links, dan worden ze in Engeland helemaal duizelig van. Zo links is het. Ze zijn linkser dan die Timmermans. Ja, ging het opnemen voor die studenten bij die studentenrellen. Ja, en was tegen het optreden van de politie daar. Nou ja, zeg. Nee, die ouwe hand. Ja, wat moeten we daarmee? We moeten er eigenlijk gewoon even opsluiten. Ja, in ouwe hands dierenpark. Ja, daar kan ze rustig naartoe. Ja, is waarschijnlijk familie hier. Ga dan lekker heen. Ja, gaat ze nou lekker bij die pandaberen zitten daar. Ja, want zij wil graag aandacht. Want daar gaat het de hele tijd om. Kon ze maar allerlei verhaaltjes afsteken. Ze wil aandacht. Nou, ga lekker bij die pandaberen zitten in Ouwehands Dierenpark. Ja, en die luisteren toch niet naar al dat gekwaak van haar. Want die spreken alleen maar Chinees. Nou, hey vrienden. Ik ga Ouwehand alvast feliciteren. Want ik ga haar nomineren. Ja, jullie voelen hem al aankomen voor de titel Badjas van het jaar 2024. Gefeliciteerd!